Goedenavond. Geen vrijmarkten dit jaar of zaklopen of koekhappen op Koningsdag. Maar wat gebeurde er dan wel? U ziet het nu. Goes werd vanochtend gewekt op een wel heel bijzondere manier. René Geelhoed speelde om klokslag 10 uur voor de hele stad het Wilhelmus. Het was koud en heel indrukwekkend wel. Ja, iedere noot maakt impact of zo. Zoiets, een heel apart gevoel. Ik denk dat er twee dingen zijn. Aan de ene kant is het überhaupt het volume wat enorm is. Echt heel erg hard. Het tweede is denk ik dat Koningsdag, vroeger Koninginnedag, dat zo bij iedereen erin gebakken zit. Dat je om 10 uur dan eventjes het Wilhelmus zingt. En stilstaat bij dat je met elkaar zo'n dag beleeft. En ik merk dat bij mij dat ik dat even nog iets toevoegde aan de spanning. We konden ze niet zien, maar mensen hebben dit in Goes ongetwijfeld gehoord. Wat voor gevoel hoop je dat je ze hebt gegeven? Nou, ja, niet dat ik zo'n prediker ben, maar misschien een klein beetje het gevoel van jongens, het komt allemaal goed. Wat we doen, je kan nu verder niks vandaag, maar het is toch het gevoel van een beetje Koningsdag en toch een beetje samen feestelijk. Flink wat oranje comité's besloten om dit jaar niets te organiseren. Maar niet in Arnhemuiden. Arnhemuiden Koningsdag, dat is best wel een groot ding ieder jaar. En dat wil je niet ongemerkt voorbij laten gaan. Zeker voor de kinderen. We willen dat iedere generatie een Koningsdag meemaakt. Door corona wel extra maatregelen. Maar dat maakt voor de kinderen niet uit. Kijk, goed gedaan hoor. Het Oranje Comité heeft niet alleen evenementen georganiseerd voor kinderen. Voor heel het dorp is er vandaag van alles te doen. We doen veel online, dus mensen op eigen gelegenheid. Een fietstocht met de e-bike of een sprookjesspeurtocht. We hebben nog allerlei andere leuke dingen ook. Dat nog een keer. Geen probleem. In ouderenzorglocatie Antonius in Kloosterzande werden de bewoners getrakteerd op wafels. Kinderen van het dorp maakten op de straat prachtige tekeningen. Super gezellig, hè? Het kan weer eventjes. We mogen niet veel uiteraard, maar alles voorbehouden. We houden ons helemaal aan de maatregelen. Maar we kunnen met dit weer iets buiten doen. We hebben 3 prachtige fietsen met ondersteuning. We hebben ook weer 3 geweldige vrijwilligers voor gevonden die dat uitvoeren. Dus die zijn net onderweg om de route te gaan rijden. Ja, wat wil je nog meer? In de buurt van Scherpenisse is vanmorgen een wolf gesignaleerd. Dat bevestigt het wolvenmeldpunt van de zoogdiervereniging. Het gaat hoogstwaarschijnlijk om de wolf die afgelopen weekend bij Dinteloord is gezien. De ZLTO maakt zich zorgen over de komst van de wolf naar Zeeland en vraagt de provincie om actie te ondernemen. Reptielenzoo Iguana in Vlissingen staat in de steigers. De gevel van het pand wordt geschilderd en dat is niet zonder reden. Het is omdat de kleuren niet volgens de monumentencommissie geschilderd zijn. Dus die moet overnieuw, tenminste deels overnieuw. Ze hebben een deadline gesteld. Als jullie je niet houden aan die deadline, wat dan? Ja, dan moeten we €1000 per dag betalen. Voor net zolang totdat het pand wel geschilderd is zoals het moet. Dat is veel geld. Ja, in deze periode kunnen we dat gewoon niet permitteren. Dus, nu is er al een schilder bezig, ja. Er is een steiger geplaatst. Ja. Dat moet ook betaald worden. Alles moet betaald worden, ja. Ja. Door wie? Ja, door de organisatie van ons. Hè. Dus, door jullie dus? Ja, door ons. Ja. Ja. Heeft dat nog invloed op de dieren? Nou, op de dieren nog niet direct, maar het wel, natuurlijk gaat weer wel van... We hadden natuurlijk ietsjes een aantal jaren dat we betere jaren hebben gehad. Dus we hadden iets op reserve zitten, maar ja, we teren wel in gewoon. En dat is gewoon het probleem. Dat je dus een organisatie hebt opgebouwd die dus eigenlijk voor zichzelf kon zorgen. En het is niet te hopen dat we dadelijk in een situatie gedreven worden dat je niet meer je eigen broek kan ophouden, zoals ze dat zeggen. Hè. Dus... Worden de gevels wit? Nee. De basiskleuren blijven gelukkig, maar ze moeten wel van boven tot onder in 1 kleur.
Dribbelen en werken aan je voetbaltechniek op het plein, maar ook trainen op het zand met schieten en koppen op het doel. Beach Soccer Zeeland uit Terneuzen en zaalvoetbalclub Groene Ster uit Vlissingen bieden clinics aan voor kinderen tot 12 jaar. De kick-off was gisteren in Terneuzen. Want van voetballen op het plein of het strand word je beter, vinden ze. Sowieso conditioneel, fysiek, wendbaarheid. Dat zijn belangrijke kenmerken, maar ook stabiliteit. De bal die gaat alle kanten op, dus je moet snel kunnen schakelen, coördinatievermogen. Dus het is wat dat betreft een hele andere sport. Bij de start in Terneuzen werden de straattrainingen verzorgd door bondscoach Max Tjade van de Nederlandse zaalvoetbalploeg. Hij deed dat samen met Youssef Benselam uit Vlissingen, keeper van Groene Ster. Beach Soccer Zeeland en Groene Ster hopen de komende jaren nog meer samen te werken. De deelnemers vonden het in elk geval leuk, zo in de schoolvakantie. Ieder wel met zijn eigen voorkeur. Op veld gaat het beter dan het zand bij mij. Op het plein. Want dan kan je betere acties maken. En op het zand dan komt hij soms niet goed uit en dan kan je niet goed schieten. Is dat moeilijker op het zand? Ja, er zijn ook heel veel hobbels en zo. Volgende week zijn er ook weer clinics. Maandag in Vlissingen, dinsdag in Terneuzen. Het was een prachtige Koningsdag vandaag met veel zon en met name vanochtend een paar wolkenvelden. En sinds lange tijd kwamen de temperaturen weer eens boven normaal gemiddeld. Landinwaarts werd het op veel plaatsen een graad of 17, maar direct aan de kust was het koeler door wat zeewindeffect. De wind draaide daar naar het noorden, maar in de zon was het daar natuurlijk ook prima. Morgen is het ook vrij zacht, maar langzaam gaat de weerkaart veranderen. Vannacht is het nog wel kalm en vrij helder, met minima van 3 tot 5 graden. En morgenochtend zijn er nog zonnige perioden, maar een depressie boven Frankrijk komt geleidelijk naar België en donderdagnacht ook naar Nederland. De bewolking neemt morgenmiddag dan ook toe en eind van de middag en morgenavond is er kans op een paar buien. Maximumtemperatuur van een graad of 12 aan zee tot rond 17 landinwaarts. En morgenavond hebben we weer een noordenwind. Donderdag is er ook koud met 10 of 11 graden en door die storing boven het land is er veel bewolking en zijn er 's nachts en overdag perioden met regen. Vrijdag en zaterdag zijn ook fris, met vooral vrijdag nog kans op enkele lokale buien, maar ook af en toe wat zon. En tot zover. Hierna kunt u nog kijken naar een special van de Zeeuwse Top 40... met alleen maar nummers 1 van de afgelopen 15 jaar. Veel plezier daarbij en maak er nog een mooie avond van.